Nou, daar gaat hij. Ik heb niet zo'n haast, omdat er voor mij een flinke regenbui voorbij trekt. Dus ik heb hier even rustig wat gedronken nog. Ik heb zo mijn best gedaan om deze bui te vermijden, maar het is niet gelukt. Nou ja, misschien moest het zo zijn, het voelt wel lekker af. De regen geeft er een surfgevaar. Nou, twee kanten A6 gehad, nu nog de oude weg. En daarachter de restanten van de echte oude weg. Dus behalve de wind mee heb ik dit moment ook nog, nou ja, nog wat stroming mee. En dat is wel helemaal goed. We komen hier het Jensje Mar op. Er staat altijd zo'n nieuwsgierig hoeske. Een bijzonder huisje op een eilandje. Ik heb toch wel een beetje het Pipi Langkous gevoel.
ben inmiddels over Jensje Maar, langs de poel. Dan kan ik je gelijk de Go and Grips de poelen op. Die kant op. Maar dat ga ik niet doen. We gaan nu nog even door de Dotten. En dan een stukje Sneekermeer meepakken. In de hoop dat er wat golven zijn. Het is windkracht 4, dus verder op het meer zou dat best even leuk kunnen zijn. Hier een windmolen, die is nog in gebruik. Als die echt moet pompen, dan wordt die vaas naar achter gezet. En kan de molen echt kracht zetten om het water hier uit het polder te pompen. Het is soms net of ik door een veldboeket vaar. Het zijn allemaal verschillende bloemen. En riet natuurlijk. Een heerlijk geluid maakt als de wind er overheen waait. En natuurlijk de vogels op de achtergrond. Nou, het Sneekermeer. Het starteiland. Wij gaan de andere kant op. Aan deze kant van het meer sowieso nog akelig plat. Dat is logisch, dat is overal. Kijk, dit aan de andere kant is. ...7 km/h zonder te peddelen. Ik dacht dat wel meeviel met de wind, maar dit is wel comfortabel zo. De golven zijn niet zo hoog. Het kan nog ietsje meer worden verder op het meer, maar het zal wel tegenvallen. Ah, dit is wel lekker zo. Dat is dan weer het nadeel van een kajak. Je kunt niet zo goed achteruit kijken. Er komt een grote trui achter me aan. De regen valt nog mee. Net wat verderop zo te zien. Maar dat geeft even wat extra wind. Nou, dat straks wel weer over zijn. Ik wacht tot de brug voor mij open gaat. Gaat die natuurlijk ook niet. Een boot achter mij. Maar het is toch leuk. En hier is een klein doorgangetje, denk ik. Daar wou ik maar eens even tussendoor sneaken. En als het goed is kan ik dan daar straks de tent ergens achter neerzetten. Hoi, hoi, hoor dat riet. Mooi man. Nou, het wordt nog spannend. Kom ik hier ergens op staan. Want ik zie nog niks. Er wordt de partytent daar. Dat was niet wat ik in gedacht had. Dat is wel mooi. Dat was een topdagje. Straks de tent opzetten, maar als de zon lager is, ik denk na het avondeten, anders wordt de tent zo warm van binnen. En nu even verder in mijn kop, denk ik maar. Ze hebben het riet hier weggemaaid om een mooi paadje te maken. Leuk gedaan. Dus even het eiland verkennen. Er zijn wat meer aanlegplekken op het eiland. Maar
Er staan hier overal distels volgens mij. Heel veel daarachter. Nou, ik was op zoek gegaan naar schaduw, maar dat is hier niet. Er vliegen hier allemaal sterretjes. Die duiken er zo het water in en dan af en toe een visje. Dat is ook aan het eten. Nou, goedemorgen. Het is zo warm en slaapstuk is niet meer nodig vanmorgen. De zon die brandt al op de tent. Ik ga maar opstaan. Ik rust niet meer naar vork. En mijn lepel kwijt. Het was niet zo'n lekker nachtje, 12 uur, 10 voor 12. Ik kreeg nog buren. De buren maakten nog wel herrie. Die moesten een veel te lange boot en een veel te kort plekje leggen. Het is 8 uur 's morgens. Ik ben de enige die alweer op het water actief is, zo te zien. Hierachter zie je Chameleondorp. Waar schoolklassen vaak naartoe gaan om te ravotten en de boeken van de chameleon na te spelen. Erg leuk.
Maar daar ga ik niet naartoe. Ik ga op weg naar de Oude Venen. Het is een heerlijk dagje. Ik heb de winter in de rug. Dus ik heb er zin in.
ben bij de Veenhoop. In het sluisje naar de turfroute. Dat is het laatste stukje. Wordt hij straks opgehaald en dan weer naar huis. 2 lange dagen gekajakt, hartstikke mooi. Maar ik ben wel moe. Dus tot het volgende tochtje.